Hoofdstuk 15. Van hoe hij raad van Indië werd. Door Paul Adriaan Daum. Deze LibriVox-opname is vrij van auteursrechten. Opname door Marcel Koenders. Hoofdstuk 15. Toen Nanni thuis kwam, vond zij Louise niet. Een zonderlinge caprice had deze naar de woning gedreven, waarin ze anders liever niet kwam. Ze was naar de oude mevrouw Rivière gegaan om het kind van Corrie te zien. Bij het oprijden van het erf zag ze dat er mensen zaten. Dat verheugde haar in zover, want dan zou ze veel minder te lijden hebben van de verpletterende vinnigheid der oude. Het waren Louis Rivière en Julie. De luitenant had verlof naar Batavia gekregen voor familiezaken, die eenvoudig daarin bestonden dat zijn vrouw haar schoonmoeder een kleinkind ging bezorgen. Julie was dezelfde gebleven. Gezond en sterk waren zij in huis geweest. Een Hollands notaris zou haar hecht en wel doortimmerd hebben genoemd. Alleen gaf haar voorkomen haar thans iets zo overwegends dat haar man, die nog altijd even tenger was als het passement van een officiersuniform, nodig had om naast haar niet geheel in het niet te zinken. De ontvangst was niet zeer vriendelijk. Louis was, toen hij een dame uit een eigen rijtuig zag stappen en binnenkomen, opgestaan. Maar zijn vrouw en zijn moeder bleven zitten. Mevrouw Rivière knikte Louise, die met een vriendelijke groet naderde, even toe en draaide de bril, die ze op haar scherpe neus had, in de richting van Julie. Dat is de tweede vrouw van den Broek. Een storm van aandoeningen rees op in Julie's gemoed. Dat was dus de vrouw die hem zo had bekoord dat hij om haar te bezitten zijn waarde als fatsoenlijk man had opgeofferd. Gaarne had ze haar volle minachting getoond door het mens geen blik waardig te keuren. Maar ze kon niet. Ze moest haar even opnemen, van het hoofd tot de voeten. Ze deed het en ze zag tot haar pijniging dat Louise een mooie vrouw was. Meer dan die ene blik, waarin een gehele geschiedenis had te lezen gestaan, ware het ogenboek geweest, schonk de jonge mevrouw Rivière niet aan de tweede vrouw van den Broek, zoals mama haar genoemd had. Langzaam stond Julie op, langzaam wendde zij haar ronde, volle schouders om, zodat zij haar brede rug naar Louise keerde en met haar proeminente taille stapte zij, ook heel langzaam en enigszins balancerende op de voeten door de verandering van het zwaartepunt, als de belichaamde huwelijksdeugd het huis binnen. Louis, erg zenuwachtig, door al dat vertoon van haat en minachting, keek met angstige gefronste wenkbrauwen naar het bleek gezicht van de bezoekster, waarop een brutale uitdagende glimlach zweefde. Hij trok zijn kneveltje, dat nog steeds weigerde hem een martiaal uiterlijk te geven, haast uit zijn bovenlip. Boog even, maar wel 10 maal achtereen. Mompelde iets van pardon en liep toen zijn vrouw na. Intussen keek de oude mevrouw Rivière naar het werkje dat ze onder handen had en liet stil het hatelijk toneeltje aflopen. Zij had gehoopt dat Louise iets zou zeggen en ze had het verwacht. Zulke vrouwen waren immers volgens de algemeen geldige begrippen van die verwoede naturen die nooit anders deden dan bij de geringste belediging ruzie maken als viswijven. Zulke mensen, het was bekend, trachten immers door verregaande onbeschaamdheid te dekken wat hun aan deugd ontbrak. Het viel de oude dame tegen. Zij had wel gewild dat de koude minachting van Julie, die maar al te dikwijls naar haar zin op de voorgrond trad, eens een ruwe aanval had moeten doorstaan. Want de oude vrouw mocht haar schoondochter niet. Zij kon Julie nimmer vergeven dat ze haar eigen zoon had getrouwd op Pis Aller. En Louis was in de achting zijner moeder werkelijk gedaald sedert hij getrouwd was. Lief had ze hem als altijd daarvoor, was hij haar enige zoon. Maar daarom ook bleef de wrok tegen Julie des te vaster. Als ze het ronduit had moeten zeggen, dan zou ze hebben bekend dat diezelfde Louise in alle slechtheid
en onzedelijkheid haar liever was dan Julie. Louise concurreerde ten minste niet. Zij kwam vanzelf niet in enige vergelijking met Corrie en liet dus de aureool van buitengewone voortreffelijkheid die de nagedachtenis der enige dochter omstraalde, volkomen ongerept. Zij trachtte zich niet te dringen in de genegenheid van het kind. Zij liet zich gezeggen door de oude vrouw die haar ruw behandelde en kwam toch terug. Mevrouw Rivière, die altijd alle schandaalgeschiedenis op haar duimpje wist, kende ook die van de Van den Broeks haar fijn. Zij keurde af, zij nam kwalijk, zij verachtte, ja, zij begreep niet dat ze zo'n vrouw de deur niet wees. Maar ze deed dat niet. En zij, die bijna geen andere mensen zag dan de weinigen in haar omgeving en van haar kleine familie, streed zichzelf tegen dat Louise bij slot van rekening de enige was waarvoor ze iets gevoelde. Toch was haar ontvangst verre van vriendelijk. Wel, wat kom je doen? Eens zien hoe u het maakt en Louietje. We zijn wel, goddank. Er volgde een pauze. Zou ze dan niks zeggen? Vroeg de oude mevrouw Rivière zichzelf af. Het schijnt dat uw schoondochter mij nog altijd niet vergeven kan. Och wat, zou je denken dat zij om geen andere reden iets tegen je kan hebben? Ik weet wel dat ik geen heilige ben en ik geef me er ook niets voor uit. Maar al had ik nog zoveel tegen me, dan moest ze zich toch niet zo aanstellen. Waarom zou ze je ontzien? Niet om mij. Ik zou het niet eens willen, maar uit respect voor haar man en voor u. Je bent wel de rechte om een vrouw te verwijten dat ze geen respect heeft voor haar man. Het gesprek ging niet verder voort, want Louietje kwam naar buiten lopen en het kind, dat nog aan niemand iets ten laste legde, ging naar de opvolgster zijner moeder en reikte haar de hand. Zij nam het kinderhandje en streelde het. Zo, kleine vent, ben je daar? Hij ziet er prachtig uit, mevrouw. Ja, zeide de grootmoeder gestreeld door het compliment, maar zonder dat te willen bekennen. Het wordt een flink kind. Wie zou er voor hem zorgen als ik het niet deed? Ik. Nu, dan zou hij goed af zijn. Dat zou hij zeker. Niet zo goed als bij u. Dat wil ik wel toegeven. En ik zou hem ook niet zo alles kunnen geven. Voor hem zorgen zou ik. Ik weet niet waarom u daaraan twijfelt. Er lag de oude vrouw een zeer hard woord op de tong, maar ze hield het terug, ofschoon ze zich anders nooit geneerde tegenover Louise. Dan, ditmaal had haar de toon getroffen waarop zij sprak. Er lag een hartstocht in, die meer te kennen gaf dan enkel genegenheid voor het kind. Die uiting was van al de innige woede over de vernedering en belediging zo even weer ondergaan. Het gesprek liep verder over het kind, zijn vele goede eigenschappen en buitengewone ontwikkeling. Toen grootmama had uitgepraat, ging Louise weg en ze kreeg voor het eerst een hand. Ken je mevrouw van Olm? Onthutst keek Louise haar zuster aan. Het was het eerste woord waarmede ze thuis verwelkomd werd. En dat op een opgewonden toon. Zou ze misschien weer zo'n malle scène krijgen in haar eigen huis, ditmaal. Nu, maar daarvoor bedankte ze en kortaf antwoordde zij. Nee, dan begrijp ik niet wat het schepsel tegen jou kan hebben. Ik moet dan geloven wat meneer zei. Wat zei hij? Dat ze van tijd tot tijd malende was. Best mogelijk. Verbeeld je dat ze met diepe minachting van je sprak als van die mevrouw Van den Broek. Zo, en toen heb ik haar rekenschap gevraagd. Je begrijpt toch dat ik niet op een beledigende manier over jou wou horen spreken. Dus hebben jullie standjes gehad? Het leek er wel op. Ik heb hun maar gelijk verteld dat ik niet weer in hun huis terugkwam.
Het gelaat van Louise helderde op. Goddank dat nu het gevaar voor Nanni voorbij was. Zij nam het meisje in de armen en kuste het. Lieve Nant, dat vind ik erg aardig van je. O, maar ik ga toch. Lesgeven. Nu, doe dat maar, kind. Met buitengewone drift kwam Kees onverwacht het huis binnen. Wat is dat? Jij om dit uur thuis? Ja, zei hij enigszins gejaagd. Ik moet stukken hebben die in mijn kamer liggen. Wat is er aan de hand? Dat weet ik nog niet, maar het zijn belangrijke dingen. Telegram op telegram uit Holland. Erg geheim. Veel geloop en gefluister. Ik geloof dat er hier iets heel belangrijks aan de hand is. Als je wat weet, stuur me dan een briefje. Ik beloof het je. Van den Broek sprong in zijn rijtuig en spoedde zich terug naar zijn bureau. Louise en Nanni gingen aan de rijsttafel. In lange hadden ze samen niet zo in vrede neergezeten. Hoe lang zou het duren? Op het bureau heerste stilte. Niet dat er veel gewerkt werd. En ieder zo druk bezig was met zijn zaken. Integendeel, de ambtenaren spraken meer met elkaar dan ooit. Maar het geschiedde fluisterend. Men had wel iets gehoord. En dat iets had zich op een reusachtige manier uitgesponnen tot feiten die niet waren voorgevallen. En tot voorspellingen die niet zouden uitkomen. Onder de ambtenaren ging het praatje dat Van den Broek weg moest. Hij zelf zat in zijn kamer druk te schrijven. Thans wist hij er meer van en zijn gewone kalmte was nu ook weder teruggekeerd. Toen hij gereed was met zijn stukken, ging hij naar de grote Van Olm, die tevreden en met een blijde uitdrukking op het gezicht in zijn rieten armstoel zat. Nu, het heeft moeite gekost. De gouverneur had andere plannen. Ik kan u niet genoeg bedanken. Ja, dat mag je wel zeggen. Enfin, ik feliciteer je. Een dankbare krachtige handdruk werd tussen beide mannen gewisseld. Daarna spraken zij over de lopende zaken. Een uur later hadden de kopisten het grote geheim in handen. Er was promotie gemaakt. Van Olm ging weg met een speciale commissie voor Den Lande. Verscheidene ambtenaren hadden de promotie gemaakt die hun volgens recht toekwam. Maar dat alles werd maar zo met een enkel woord terloops besproken. Het grote feit dat een storm van verontwaardiging door de ambtelijke zielen joeg, was de benoeming van Van den Broek in Van Olms plaats. Het was een stille storm en die spoedig voorbijging. Een der oude ambtenaren had zijn bedaardheid geen ogenblik verloren. Hij wist dat er voor hem persoonlijk niets meer te halen viel. Och, zei hij, als er toch een nieuwe komt, en ik ben het niet, dan liever hem dan een ander. Hij is een goed en rechtvaardig chef. Dat vond ingang. De ambtenaren begonnen over Van den Broek's bekwaamheden te spreken. 'S Avonds roemden zij hem om strijd. Hij had wel pyramidaal geboft. Dat kon niemand ontkennen, maar verdiende het, want hij was niet alleen goed en rechtvaardig, hij was ook zo knap. En toen Kees zelf naar huis ging om zijn bevordering mee te delen, straalde Louise van vreugde en kuste zij hem met een hartstocht die aan hun beste dagen herinnerde en die hij met zoveel gratie aannam, alsof er nog meer dan een hogere rang en beter traktement achter stak. Ook Nanni was in de wolken. Zij had Kees geluk gewenst en zag half spottend, half met eerbied tegen hem op. Wel, wel, zo word je dan wezenlijk een groot man. Wij zullen groot worden. Daar, zei Louise, de arm uitstrekkend. Daar te buitenzorg. Op de troon moeten we komen. Ik heb er al veel voor opgeofferd. Ik zal er nog meer voor opofferen. Alles, als het moet. Jij, zei Nanni, die over de brooddronken tirade verstomd stond. Jij? Wat heb jij op te offeren? Daar begrijp ik niets van. Kees haalde lachend de schouders op. Hij was te gelukkig om zich boos te maken. Ze is gek, zei hij.
Dat zien we, antwoordde Louise zacht. Ze was er nu verschrikt van dat ze zich die uitval had veroorloofd in het bijzijn harer zuster. Er werd niet verder over gesproken. Van alle kanten felicitaties. En nooit nog had Van den Broek, sedert hij met zijn tweede vrouw te Batavia was, zoveel visite gehad. En van zulk een goede kwaliteit als die dag in de vooravond. Hij had aan de bedaardheid, hem van nature eigen, zekere geaffecteerdheid gepaard. Het scheen dat hij wilde poseren als een man der toekomst die het heden reeds in de hand houdt. Louise hield zich stil en enigszins geretireerd. Inwendig juichte ze. Daar was immers de voorhoede van die familiën die haar altijd op concerten of in de komedie zo vreemd hadden aangezien. Wat waren ze nu vriendelijk. Zij zou hen wel vinden. Later. Wacht maar. Nanni was zeer bevoorrecht die avond. Iedereen sprak met haar of roemde haar tegen Louise en Van den Broek, die met vaderlijk welgevallen haar telkens toeknikte. Zij amuseerde zich op deze drukke receptie. Ze mocht voor haar leeftijd wat erg vrijmoedig en gedecideerd zijn. Ze had een vrolijkheid en een zorgeloosheid die uitstekend met haar jaren samenging. Alles was zeer goed gegaan. Op het juiste ogenblik kwamen de rijtuigen der bezoekers voor de galerij en namen de heren hun hoeden, voor zover ze er droegen, toen Louise zag dat een vreemde bediende Nanni een brief overhandigde die het meisje in de zak stak. Dadelijk vroeg ze een haar eigen huisjongens van wie die bediende was en op het horen van het antwoord werd ze zo bleek als was. Het was de binnenjongen van Van Olm. Zij moest handelen. Er stond te veel op het spel. Snel ging ze een der vertrekkende langs, die reeds bezig was een buiging voor haar te maken. Heb je een brief ontvangen, Nant? Ja, van die malle mevrouw Van Olm. Het zal wat wezen. Laat eens zien. Argeloos haalde het meisje het couvert tevoorschijn en gaf het aan haar zuster. Zie daar. Louise nam de brief, keerde zich om en plotseling, luid pratende en lachende tegen de gasten, stak ze met zenuwachtige bevende hand de gevaarlijke brief in haar corsage. Louise wachtte geen ogenblik en de laatste gast was nauwelijks in zijn rijtuig gestapt toen zij naar haar kamer ging. Zij sloot de brief in haar schrijfcassette en begon zich te ontkleden. Pff, goddank dat die Van Olm weggaat, dacht ze. Ze was gelukkig door de hogere rang die ze nu tegemoet gingen. Maar ze vond dat het meer dan tijd werd en het niet langer had moeten duren. Het waren anders waarlijk te veel gevergd. Eén ding nam ze zich vast voor. Leven zou ze voortaan geheel anders. Nu durfde men hun huis niet meer te vermijden. Dat was die eerste avond reeds gebleken. Verder moest Kees nu voorlopig maar eens zelf zien. Het eerste jaar viel er, na zulk een stoompromotie, toch nergens aan te denken. Ze moest anders gaan leven, dat stond vast. Het zou wel weer veel geld kosten, maar dat deed er minder toe. Ze moest de jongelui ontvangen. Er werd aan haar deur geklopt. Ze schrikte. Zou dat Nanni wezen om de brief? Doch dat kon niet, want Nanni liep meestal zo naar binnen. Wie is daar? Ik ben het, zei Kees. Kan ik binnenkomen? Zeker. Hij ging op de divan zitten tegenover de spiegel, waarvoor zij haar kapsel losmaakte, om het eenvoudiger en gemakkelijker te arrangeren. Voor ieder ander man zou zij een vrouw zijn geweest met grote aantrekkelijkheid. De wit-blanke tint harer huid, waarop de blauw-zwarte haren prachtig afstaken, de fijne haast kinderlijke schouders, de ronde delicaat gevormde armen, het maakte alles tezamen een schoon geheel, in staat om ganse legers heren der schepping in lichter laaien te doen slaan. Voor Van den Broek bestond dat niet. Hij kon het rustigjes aanzien, niet alleen, maar waren er geld mee te winnen geweest, dan zou het niet anders hebben kunnen beschouwen dan met een onverschillig gezicht.
Wat heb je? Vroeg Louise zonder hem enige aandacht te schenken. Wel, ik wou je een ogenblik spreken buiten tegenwoordigheid van Nanny. Zo, nu? Het is onnodig dat je voortaan meer middelen aanwendt. Je begrijpt wat ik bedoel. We zijn nu zo ver dat ik het alleen af kan. Bovendien zou het meer kwaad kunnen doen dan goed. Wel, wat treft dat toevallig? Ik had juist eender gedacht. Nu, dat is des te beter. Het zal me niet licht weer gebeuren, hoor. Grote goden, wat is dat een misère. Van den Broek lachte. Erg vrolijk klonk die lach niet. Het is de eerste maal dat ik om zulk een reden ertoe ben overgegaan, ging Louise voort. En het moet gezegd worden met succes. Voorlopig bedank ik evenwel voor de eer. Geen wonder. Enfin, nous y sommes. Natuurlijk, dat moest. En dat is het voornaamste. Ik had ook nog iets anders te bespreken. Wel, kom er mee voor de dag. Maar haast je wat, hè? Het is hier tot nog toe vrij saai geweest. We konden dat nu wel veranderen. Als je bijvoorbeeld eens nu en dan wat jongelui vroeg. Ook ken je er nog wel buitenaf. Vraag er eens een stuk of wat te logeren. Dat is gezellig. Ditmaal lachte Louise. Zeker, waarom niet? Het is juist dat ik daar even heb gedacht. Merkwaardige sympathie. Heb je nog wat? Nee, ik zal je niet langer ophouden. Hij ging en zij sloot de deur achter hem. Apropos, zei ze, toen hij de kamer verliet. Als je visites maakt bij die weduwe, die kennis van je, gebruik dan een huurwagen. Waarom? De mensen letten erop dat je Amerikaan daar soms zo lang voor de deur staat. Zo, bromde hij, het gaat niemand aan. Och nee, maar het staat niet, dus denk eraan. Aan tafel vroeg Nanny. Heb je die brief gelezen? Welke brief? Nee, Kees, ik vroeg het jou niet, maar Louise. Het betreft een brief van mevrouw van Olm. Verbaasd en enigszins angstig zag Kees beurtelings de een en de ander aan. O ja, dat is waar, die brief, zei Louise met de grootste kalmte. Ik heb hem geheel vergeten. Hé, waar kan die brief zijn gebleven? Meneer van Tricht groette me juist toen je hem me gaf en ik stak hem tussen mijn japon. Ik heb er in het geheel niet meer aan gedacht. Misschien is hij op de vloer gevallen bij het uittrekken van je japon. Waarschijnlijk. Ik zal even gaan zien. Wel, nee, lachte Nanny. Wat een drukte voor die brief. Laten we straks maar eens zien als we gegeten hebben. Louise zelf was alweer de eerste om naar de vruchten de brief ter sprake te brengen. Samen gingen ze zoeken. De zakken der japon werden doorzocht. Men keek in de laden en zocht op het toilet en op de kasten of zij hem ook ergens in de verstrooidheid had neergelegd en zich niet meer kon herinneren waar. Het is onbegrijpelijk, zei Louise, op de juiste toon van peinzende verwondering, waaruit duidelijk bleek dat ze niet alleen verbaasd was over het verdwijnen van de brief, maar tevens nadacht of ze hem ook ergens kon verloren hebben. Ze kreeg een idee. In de voorgalerij misschien. Men zocht vruchteloos in de voorgalerij en Van den Broek zocht lachende mee. Het kan me ook niet schelen, zei Nanny tenslotte. Laten we niet langer naar dat ding zoeken. Het zal morgen of zo vanzelf wel terechtkomen. Er werd nog over gepraat. De bedienden moesten komen om hun verklaringen af te leggen, tot eindelijk, op herhaald aandringen van Nanny zelf, de zaak op haar beloop werd gelaten. Kees dacht er het zijne van en hij had, door een lichte beweging met het hoofd, naar omhoog inlichtingen gevraagd aan Louise, die geantwoord had met een kort hoofdknikje naar omlaag. Voordat ze naar bed ging, dacht Nanny nog na over de brief die zoek was. Eigenlijk speet het haar toch
Niet om de inhoud, die interesseerde haar niet, maar ze was nu niet bij machte om enig antwoord te geven. En misschien zou het onbeantwoord laten een onbeleefdheid zijn. Als ze het eens ronduit zei, misschien was dat het beste. En dan buiten medeweten van haar zuster. In plaats van dadelijk naar bed te gaan, schreef ze nog eerst een klein briefje aan mevrouw van Olm, waarin ze haar het verlies mededeelde, maar de schuld geheel nam voor haar eigen rekening. 'S morgens vroeg zou ze dat wel verzenden. Ze moest toch uit. Zij moest vroeg uit, want ze kon nu inderdaad een paar goede lessen krijgen bij voorname families. Het had nog strijd gekost, maar zij had tenslotte toch overwonnen. Hoe het verder zou gaan, stond haar niet duidelijk voor de geest. Nu Kees zoveel hoger was opgeklommen, zouden zijn bezwaren misschien rechtmatiger zijn. Indien ze maar ineens genoeg kon verdienen om van te leven, dan zou haar Van den Broek en diens carrière niets hebben kunnen schelen. Dan zou ze tegen betaling haar intrek hebben kunnen nemen bij een eenvoudige familie. Maar nu ze geen geld had en voorlopig leven moest ten koste van haar zwager, nu begreep ze ook wel dat zij niet in alle opzichten haar zin kon blijven doen. 'S morgens liet ze het briefje aan mevrouw van Olm bezorgen door haar baboe. Kees en Louise sliepen nog. Die stonden nooit vroeg op. De meid bleef lang weg, wel een uur. En reeds stond Nanny op het punt om uit te gaan, want het was hoog tijd toen de baboe terugkwam met het antwoord. Ditmaal stak Nanny de brief snel in haar zak om hem te verbergen, want Louise kwam naar voren. 'God, Nant, ga je nu toch op die lessen uit?' 'Het kan immers niet anders.' 'Och, dat is onzin. Het is haast onmogelijk bij de nieuwe toestand waarin wij komen. Doe het nu niet, Nant. Je zou ons anders zo'n groot displezier doen.' Nanny aarzelde en haar zuster maakte van die aarzeling dadelijk gebruik. 'Als je nog een half jaar werkt, kan je examen doen voor hulponderwijzeres. Dan heb je immers gelegenheid om zelf te voorzien in je behoeften. Als je dan zo daarop gesteld bent, ga je nu je tijd met lessen versnipperen. Dan kom je er in veel langer niet.' 'Ja,' lachte het meisje, 'je hebt mooi praten, zie je. Maar als ik thuis blijf, komt er van studeren ook bitter weinig. Want het grootste deel van de dag zitten we te babbelen.' Beiden lachten. 'Nu,' zei Nanny, haar zuster kussend, 'ik zal de pianolessen er dan in 's hemelsnaam aangeven. Maar ik ga de dames, die zo vriendelijk waren me te schrijven, zelf bedanken.' 'Doe het dan met onze wagen en kruip niet weer in zo'n karretje.' 'Och,' meende Nanny, 'het kwam er nu zo niet op aan. Zij zou zorgen dat ze in 6 maanden klaar was. En dan was het uit. Dan was ze zelfstandig. Tot zo lang moest ze à charge blijven, hoe onaangenaam het ook was. Achterover geleund in de mylord deed ze de brief open van mevrouw Olm. Het scheen dat ze onder het lezen veranderde in een stenen beeld. Toen ze aan het slot was gekomen, bleef ze staren op het papier, alsof er nog meer stond. En eerst toen het rijtuig het erf opreed van het huis waar ze had willen heen gaan, schrikte ze op en riep angstig de koetsier toe om terug te gaan en verder te rijden. En deze, zeer verwonderd, reed verder. Telkens keerde hij zich om en vroeg waarheen. Telkens klonk een teroes uit het rijtuig. Langzaam reed hij dan voort, tot hij zelf en de paarden dampten in het zonnetje en hij het geraden achtte op vrij brutale toon te vragen of hij nu poelen kon of niet. Nanny stapte langzaam uit en zei dat hij naar huis kon gaan. Het ging haar alles werktuigelijk af. Ze werd overweldigd door een ontzettend gevoel van verdriet en schaamte, veel te sterk en te ongewoon om er over te schrijden. En daarbij kwam meer en meer de vaste wil in haar op om nooit meer het huis te betreden dat ze verlaten had. Want Nanny, die een onwankelbaar vertrouwen had in haar zuster en die haar zou verdedigd hebben met de gloed der overtuiging tegen ieder
die haar ook in het minst verdacht zou hebben gemaakt. Nanni twijfelde geen ogenblik of elk woord van de noodlottige brief die zij in haar hand had, was waar. Die eenvoudige brief, zonder heftigheid of toorn, was ver boven elke verdenking. Haar zuster was, o Nanni, kende het woord heel goed, al stokte ze nu onder het denken, en al kon ze het zelfs niet in gedachten uitspreken. Niet dat ooit iemand haar over zulke aangelegenheden definities had gegeven, maar op de kostschool hadden de meisjes wel eens de hoofden bijeengestoken en dat lelijke woord opgezocht in de dictionair. En dan had ieder er een uitlegging voor, die wel dikwijls zeer onjuist was, maar die toch altijd daarin overeenstemde dat zulk een schepsel het summum moest zijn van hetgeen er verachtelijks en gemeens was op deze boze wereld. En dat was haar zuster. Ze ging voort langs de rivier die er uitzag om zich er zo in te verdrinken. Maar dat was ook slecht. Zonder pajong was ze doorgelopen en het scheen dat ze geen last had van de gloeiende zonnestralen die haar blank gezichtje verschroeiden. Alleen had ze heimwee om onderdak te komen. Hier op de straat kon ze het onmogelijk uithouden. Naar huis terug, nooit. Zij voelde naar de portemonnee die in haar tasje zat. Daarin was geld genoeg om het enige dagen uit te houden. Ze wenkte een voorbijrijdende wagen en noemde het eerste hotel het beste dat haar in gedachten kwam. Een mandoer wees haar een kamer en mogelijk vond hij het wel wat vreemd dat deze dame geen spoor van bagage met haar voerde. Maar met de onverschilligheid van een inlander bemoeide hij zich verder daarmede niet. Toen ze in de kamer zat op een stoel aan een tafel en niet meer blootgesteld aan de blikken van anderen, haalde zij de brief weder tevoorschijn en las hem opnieuw en nog eens, totdat alles haar duidelijker en meer gedetailleerd voor de geest kwam dan onder de eerste verpletterende indruk, totdat ze schreien kon, wel een kwartier lang. Het begon warm te worden en stil in en om het hotel. Nanni riep een bediende en vroeg pen en inkt. Louise, schreef ze zenuwachtig, ik zend je hierbij een brief van mevrouw van Olm. Als je die brief hebt gelezen, zal je begrijpen dat ik nooit meer 1 uur onder je dak wil doorbrengen. Ik ben nu blij dat pa en ma dood zijn, Nanni. Met een vliegend adres op het couvert werd de brief bezorgd bij mevrouw van den Broek, die juist aandachtig had kennis genomen van de door haar de vorige avond weggenomen brief. Driftig en met een gevoel van beklemdheid en vrees scheurde zij het couvert open. Een blos, rood als vuur, vloog over haar gezicht en een in de mond eener dame bijzonder krachtige uitdrukking kwam over de lippen. In een ogenblik was zij gekleed en was het rijtuig ingespannen. Van den Brenger, die met de gewoonte aan inlandse bedienden eigen, vroeg of er ook kabar was, had ze gehoord dat de Nonja in het logement was. Ze ging erheen, woedend en zonder enig geregeld plan. En onderweg kon ze er ook geen vormen. Dat lelijke oude wijf, die malle meid. Verder kon zij het niet brengen in het formuleren van begrippen. Zo had zij zich opgewonden onder het lezen van het ene, daarna het andere epistel. Zij liep regelrecht het hotel binnen met een haast en een boos gezicht die de verwondering opwekten van een pas aangekomen gezelschap Engelsen dat lekker warm gekleed in typische veelkleurigheid rond de grote tafel in de voorgalerij zat. Toen ze aan de kamer kwam, stormde ze als het ware naar binnen en stond als een furie voor haar jongere zuster, die van de stoel was opgestaan en haar ontving met een gezicht dat een geheel andere uitdrukking droeg dan van vrees. Wat betekent dat gekke briefje? Louise hield Nanni haar kort episteltje voor dat de brief van mevrouw van Olm begeleidde. Nanni beet zich op de lippen. Wat mijn briefje betekent? Ik geloof dat het duidelijk is. Ja, voor een opgewonden maloot is het dat misschien, voor mij niet. Louise, zei Nanni met een kalmte die men bij haar jeugdige leeftijd
en haar driftig karakter niet zou vermoed hebben. Ik ben niet van plan ruzie met je te maken. Ga met me naar mevrouw van Olm en zeg haar dat wat zij schrijft gelogen is. Denk je dat ik me zou vernederen en naar dat gekke wijf gaan omdat ze zo'n mal wicht? Dus je erkent dat wat in de brief staat waar is, dat... Nonnie kon niet verder voortgaan, want een slag met Louise's vlakke hand op haar zachte wang maakte het spreken enigszins lastig. Een ogenblik stond het meisje bij deze, haar zo ongewone behandeling, als versuft te kijken. En van dat ogenblik maakte Louise handen gebruik. Zij greep haar bij de arm en trok haar naar de deur. Als ze haar maar buiten de kamer had, was er geen gevaar meer bij, meende zij. Dan zou ze haar ook wel in één vaart kunnen meenemen naar het rijtuig. Het gelukte, bijna. En reeds had mevrouw van den Broek de kruk van de deur in de hand, toen Nanny zich met kracht losrukte. Ik wil niet. Het was ook juist nog het enige wat ze zeggen kon, voor ze wenend op de stoel aan de tafel nederzonk. Een diepe zucht ontsnapte Louise, terwijl ze met een wanhopig gezicht neerzag op haar jongere zuster. Zij ging naast haar zitten. Kom, Nant, wees nu verstandig. Ik ben daar net te ver gegaan, dat beken ik. Maar zoals je toch ook tegenover ons handelt, het is waarlijk te gek. Zeg dan dat het gelogen is. Nant, het is eigenlijk te dwaas. Moet ik nu zeggen dat wat die halfkrankzinnige vrouw schrijft in een bui van jaloersheid misschien gelogen is? Het meisje hief het hoofd op en zag haar aan. Bleek zag Louise gewoonlijk, thans wat erger dan anders. Maar kalm als een marmeren beeld was haar gezicht en glad en wit als marmer haar voorhoofd, waarop de gitzwarte krulletjes zo rustig lagen. En haar ogen zagen zo onbeschroomd en openen die van Nanny. Een gevoel van diepe schaamte rees op in het gemoed van het meisje en tekende zich in een lichte gloed op haar wangen. Het zou tenminste je plicht geweest zijn, ging Louise op zachte verwijtende toon voort, bij me te komen en me alles te vertellen. Ik had dan onverwijld de familie van Olm kunnen waarschuwen tegen de krankzinnige streken van iemand die alleen te beklagen is. Men had dan maatregelen kunnen nemen. Het is niet voor de eerste maal dat ze zulke soort van dingen doet. Goede hemel, Nanny had wel willen wegkruipen. Zo verlegen was ze met de dwaze figuur dat zij maakte tegenover haar zuster. Ze stamelde. Wel, ging deze voort, dat jij niet kunt begrijpen hoe ver de dwaasheden gaan van dat mens is duidelijk. Maar toch, Nant, is je handelwijze tegenover ons hoogst ongepast. Daar hebben we je niet naar behandeld. Nee, dat was waar. Altijd waren Kees en Louise even goed en lief voor haar geweest. Het meisje streek in vertwijfeling met de hand over de ogen en zuchtte. Ik geloof dat ik zelf ook niet wijs ben, Wies. Ronduit gezegd, het heeft er wel iets van. En er behoort Jobs geduld toe om somtijds met je op te schieten. En voegde ze er lachend bij. Dat heb ik niet erg in voorraad. Vandaar dat ik straks je zo hard behandeld heb. Dat moet je me vergeven, Nant. De verzoening was volkomen. Er werd afgesproken op Nanny's dringend verzoek om niets te zeggen aan Van den Broek. Toen de twee zusters thuis kwamen, was Nanny koortsig en had zware hoofdpijn. Zij ging naar haar kamer en trachtte te slapen. Louise vond dat zeer aangenaam, want het stelde haar in staat een boodschap te doen. En ze had reeds bij het thuiskomen de koetsier een wenk gegeven om niet uit te spannen. Einde van het 15e hoofdstuk. Hoofdstuk 16. Van hoe hij raad van Indië werd. Door Paul Adriaan Daum. Deze LibriVox-opname is vrij van auteursrechten. Opname door Marcel Koenders. Hoofdstuk 16. Van Olm wachtte haar langer dan een half uur in de afgelegen woning waar zij hun gewone conferentiën hielden over koloniale zaken en waar zij steeds over het voorerf, hij van geheel tegenovergestelde kant over het achtererf binnenreed.
Mijn God, is dat wegblijven, riep hij verstoord. Het is hier in die kleine kamers alleen niet uit te houden. Hier heb je wat om je te amuseren, zei mevrouw van den Broek, terwijl ze de van Nanni ontvangen brieven op het rode kleedje wierp dat de houten tafel bedekte. Toen hij ze gelezen had, stak hij ze in zijn zak. Hm, Van Olm knikte langzaam en herhaaldelijk met het hoofd. Heb je er niets anders over te zeggen? Hij haalde de schouders op en glimlachte. Het zal niet weer gebeuren, dat verzeker ik je. Zo, dat is die Nanni met wie ze laatst standjes had. Een aardig meisje, een allerliefst kind. De ogen van Louise fonkelden en op honende toon zei ze, je maakt je toch zeker geen illusies. Nou, dat is te zeggen. Maar beste vriend, zou jij nu denken? Wel, ik zie niet in waarom niet. Omdat in het ergste geval ik er nog ben. Ah ja, dat is waar ook. Kom Louise, laat ons toch niet kibbelen als kleine kinderen. Het was immers maar gekheid. Je bent in het geheel niet aardig hoor. Ik dacht dat je me hartelijk zou komen bedanken. O ja, dat is waar, zei ze hem de hand toestekend. Je hebt het kranen geleverd. Dat wou ik ook zeggen. Waarachtig, ik heb voor mezelf nooit zoveel moeite behoeven te doen als voor hem. Zo ging het zo moeilijk. Kolossaal, de gouverneur mag hem niet. Hij vindt hem plomp en onbeduidend. Och kom, wel dat treft al heel toevallig. Dat vind ik ook. Van Olm stond dicht naast haar en lachte luid. Ik weet, ik mag hem wel. Hij is nog zo kwaad niet. Hij is een verstandig man die het ver zal brengen. We zullen het er maar bij laten. Intussen door die vertraging is het laat geworden. Ja, te laat zelfs. Dat zie ik ook. Louise vond toen ze thuis kwam Nanni in de binnengalerij. Het viel haar tegen, want ze had gezegd dat ze ook een ogenblik te bed ging liggen. Je bent alweer uit geweest, zei het meisje verwonderd. Ja, ik had nog enige boodschappen. Ben je wat beter? Nanni schudde het hoofd. Ze was niet beter. Haar slapen gloeiden als vuur en nog altijd kon ze aan niets denken dan aan de brief. De volgende dag was ze hersteld en met haar volle gezondheid keerden bij het heldere zonlicht ook de vrolijkheid in haar jeugdige gemoed terug. Zij dacht nog wel eerst aan het voorgevallene, maar deed tegelijk haar best om het te vergeten. Ten slotte bleef het immers tussen haar en haar zuster. Kees wist er zelfs niets van. Als Nanni 's avonds tevoren geluisterd had aan de deur van haar zwagers kamer, dan zou ze gehoord hebben hoe Louise de inhoud van de brief en nog veel meer aan Van den Broek mededeelde. Hij zat stil te kijken. Hij was er zeer door getroffen. Maar naarmate Louise, die hem woord voor woord alles vertelde, ontwikkelde hoe zij Nanni had overtuigd en de boosaardige briefschrijfster onschadelijk had gemaakt, klaarde zijn gezicht op. Dat is een beroerd geval geweest, zei hij. Ik ben blij dat het zo is afgelopen. God beware me, je begrijpt niet hoe ik in angst heb gezeten. Jongens, ja, dat begrijp ik wel. Het doet me heel veel plezier dat je het zo flink hebt aangelegd. Het moest. We kunnen ons niet blootstellen aan een tweede keer. Waarachtig niet. Nu, het is gelukkig achter de rug. Zij zuchten beiden, alsof hun een pak van het hart werd genomen. De wereld hadden zij in alle opzichten gebraveerd en de openbare mening sloegen zij zonder bezwaar in het aangezicht. Maar dat de jongere zuster, die niets te betekenen had in de wereld en wier opinie hun goed nog kwaad kon doen, bekend zou worden met hun ver et geste, de gedachte alleen deed hen van schrik verbleken. Van die dag veranderde het huis der Van den Broeks geheel. Het werd er druk en vrolijk. Niemand had er beter slag van partijtjes te organiseren dan zij. En ofschoon ook nu en dan oudere
en getrouwde dames en heren werden uitgenoodigd om een kalm whist of ombre partijtje te maken met een hoog tarief. Verreweg de hoofdzaak vormden de jongeluis avondjes, waaraan zich vaak halve nachten vastknoopten. Het was een aaneenschakeling van feestjes, slechts door contrapartijen afgebroken. Dan van die laatste waren Kees en Louise niet eens gediend. Lang duurde het niet of een jong, knap cavalerieofficier kwam meer bij de Van Broeks aan huis dan iemand anders. En Kees, die altijd een stille vrees koesterde dat het tenslotte al te volage zou kunnen gaan, was daar blijde om. Hij ontving de luitenant met groot eerbetoon van voorkomenheid en dadelijk zijn partij nemend behandelde hij hem als een vriend. Louise apprecieerde dat zeer, kwam haar gunsteling nu elke dag bij hen aan huis of zag men haar in zijn gezelschap als Kees niet thuis was. Wel nu, het was immers de vriend des huizes. Ook tegenover Nanny, die door het ongewone leven, het vele dansen en laat opblijven, haar frisse kleur verloor en er vermagerde, was deze vriendschap het geschikste masker. Hoe is het? Vroeg Louise op een avond, toen Nanny en de drie jonge meisjes die zij te logeren hadden, er waren altijd logees in de laatste tijd, reeds liepen. Geen plezier, antwoordde Kees, de speciaal Indische spreekwijze nabootsend en zich slaperig uitstrekkend in de luierstoel. Zij lachte zachtjes. Waarom niet? Ik kan maar niet begrijpen dat je nu in deze tijd nog bij die weduwe komt. Het is haast onmenselijk. Volstrekt niet. Ik begrijp het niet. Toen we laatst zijn gaan picknicken en elk paar een andere richting is uitgegaan door de hoge allang-allang, toen kwam jij een half uur later dan de anderen op het verenigingspunt. Je waart verdwaald geraakt. Nu, ik zeg niet dat ik mijn tijd in ledigheid heb doorgebracht. Maar och, zo langzamerhand komt een mens tot andere ideeën. Het intrigeerde haar. Persoonlijk gaf zij om Kees minder dan niets. Maar ze had eerbied voor zijn kennis en ervaring op dit punt. En ze wilde wel eens gaarne weten hoe zijn ideeën nu waren. Dus, ging ze vragend voort. Dus, ik kan niet zeggen dat ik tegenwoordig iets vind aan al dat jonge goedje. Soesa, anders niet. Nu ja. Waarachtig, dat is goed voor jongens of misschien voor erg oude heren. Ik voor mij ben te oud om niet tegen moeite op te zien en te jong om extra illusieën te behoeven. Het is mooi hoor, zei Louise, zacht lachend. Ik wens je wel te rusten. Met het vele pretmaken hield Van den Broek's ambtsijver geen gelijke tred. Hij betrapte zich op regelmatige luiheid en dat verdroot hem. Er moest dus een andere weg worden gevolgd. Zoveel als maar mogelijk was, liet hij door anderen doen, terwijl hij tegelijk in het werk vereenvoudigingen aanbracht. De ambtenaren roemden hem dat hij op de hoogte was van de werkzaamheden, was bekend. Dat hij meer van hen vergde dan van Olm, was onaangenaam. Maar ze kregen ook meer traktement en geld verzoekte arbeid. Daarbij had hij manieren en die had van Olm niet. Wanneer Van den Broek zijn ambtelijke poets of gevoelde, dan nam hij de brede gestes aan, waardoor indertijd Van Aardenburg zich zo treffend onderscheidde en die hij reeds zo bewonderde toen hij nog controleur was op de buitenbezittingen en de hoge plaatsen zich bijna een indigestie at aan die vol-au-vent, dat meesterstuk der arme Corrie. Met iedereen kon Van den Broek het stellen, zelfs in de laatste tijd met de gouverneur die hem niet meer plomp bleef vinden en onbeduidend, sedert hij zijn excellentie had geholpen aan een prachtig werk over de genealogie, diens lievelingsstudie. Het was geen wonder dat niemand, die gelijk de gouverneur zich zo gaarne verdiepte in de oorsprong der geslachten, ook het tegenwoordige geslacht met belangstelling gadesloeg.
Het zonderlinge leven ten paleize was bekend en daarin lag een tweede reden tot toenadering. Hoger en hoger klom het officieel aanzien van de nog betrekkelijk jonge man en eindelijk werd hij beschouwd als de stille motor van allerlei regeringsbesluiten. Geen ambtenaar, zelfs geen hoofdambtenaar, zou te Batavia komend verzuimd hebben Van den Broek te bezoeken. Het is om gek van te worden, siste de oude mevrouw Rivière. Die arme Louise is nog altijd maar luitenant en die vent, het is God geklaagd. Ze zei het tegen niemand meer of minder dan tegen Louise zelf, die haar zonderlinge gewoonte bleef volgen om zich geregeld eens in de 14 dagen door de ongemakkelijke oude dame te laten uitschelden. En deze maakte van haar knorrige moed een waar reservoir van onaangenaamheden dat ze eens in de 2 weken uitstortte over het schuldige hoofd van de tweede vrouw van den Broek, van wie ze niettemin hoe langer en meer ging houden. Louise streelde de krullenbol van grootmama's lieveling die bij haar stond. Het kind, volslagen verwend en altijd door iedereen aangehaald en geliefkoosd, voelde zich bijzonder aangetrokken tot zijn stiefmoeder, die begonnen was met weinig of geen notie van Louietje te nemen. Het is nu eenmaal zo, zei ze na een ogenblik stilte. Wat is nu eenmaal zo? Wel, dat Van den Broek een hoge betrekking heeft en dat uw zoon ongelukkig dient. Ja, mijn zoon dient ongelukkig, maar ik zou niet willen dat hij gelukkig diende op zijn Van den Broeks. Ik zou je danken. Waarom klaagt u er dan over? Omdat het schande is, eeuwige schande. Mens, maak me niet boos hoor. Jij moest je mond houden als ik me daarover beklaag. Ja, dat zou helpen. Het zou passend zijn. Ik geloof dat het praktisch zou wezen wanneer uw zoon en zijn vrouw een visite bij ons kwamen maken. Mevrouw Rivière werd paars. Wat? Stootte zij er met moeite uit? Zeker, uw en hun oordeel over Van den Broek's promotie verandert niets aan de gang van zaken. Bij jullie een visite komen maken. Ja, er komen hoger geplaatste personen bij ons dan eerste luitenants. Veel hogeren, dat kan ik u verzekeren. Mijn zoon, zou jullie een eerste bezoek gaan afleggen? Hoe is het mogelijk dat? Als hij wel is met Van den Broek, kan hij hem in veel opzichten van dienst wezen. Hij kan zorgen dat uw zoon vererende speciale opdrachten krijgt of hier te Batavia geplaatst wordt en nog veel meer. God in de hemel, riep de oude vrouw, haar magere handen dichtknijpend en omhoog heffend. Als mijn zoon en mijn schoondochter bij jou en bij die kerel van je 1 voet over de drempel zetten, mag ik lijden dat ze de benen breken. De uitval was zo heftig dat Louise een beweging maakte alsof ze wilde heen gaan. Maar reeds zo dikwijls had ze daar zulk een beweging gemaakt, zonder dat het tot uitvoering kwam. Ook ditmaal bleef ze zitten, maar zij scherp. Het zou ook majesteitsschennis zijn. Uw zoon wist dat zij hem nam uit dépit. Voor hem bleek dat geen reden te zijn haar niet te vragen. En zij trouwde met iemand voor wie ze niets gevoelde. Ik vind dat erg zedelijk. Evenals de oude Rivière bij zijn leven de geweldigste stormen over zijn hoofd liet gaan, zo trotseerde Louise kalm en glimlachend het ratelend onweer dat na haar laatste brutaliteit losbarstte. Toen de oude vrouw had uitgeraasd en bleek en bevend van agitatie stil in haar stoel naar adem zat te hijgen, haalde Louise een glas water en schoof het haar toe. Ik begrijp niet hoe iemand zich zo kwaad kan maken, zei ze met de grootste bedaardheid, terwijl mevrouw Rivière het water dronk. Kom, het is mijn tijd. Ik moet weg. Denk nog eens na over hetgeen ik gezegd heb. Het is niet in ons voordeel, maar het kan wel in dat van uw zoon wezen. Dag, mevrouw.
Zij stak haar hand toe en de oude legde er haar nog bevende vingers in, zonder zich ook maar een ogenblik te bedenken. Wat heb je nu weer een leven gemaakt, zei Julie knorrig, toen ze in de binnengalerij kwam, nadat haar vijandin vertrokken was. Zo vind je dat, kan ik soms in mijn eigen huis niet doen wat ik wil. Natuurlijk kunt u dat, maar het moet al heel vreemd klinken voor de buren en de voorbijgangers, als ze hier zo'n geschreeuw horen. Julie zei het met de waardigheid haars vaders, langzaam en ernstig. Och, was het antwoord, die Louise durft ook dingen voor te stellen. Ze zou je doen stikken van woede. Mij niet, dat verzeker ik u. Nee, jij bent ook zo'n ijsklomp. Dank u zeer. Maar wat had mevrouw van den Broek voor te stellen? Het is te gek om van te spreken. Jij en Louise moesten hun een bezoek brengen. Is dat zo gek? Hé? Of dat zo gek is. Het is niet aangenaam, zeer onaangenaam zelfs. Maar het is nog veel erger zo te blijven dienen als Louis doet. Dus zou je in staat wezen om bij die kerel... Hoor eens, mama, als Van den Broek een inferieur ambtenaar was, ik zou hem nog zijn vrouw aanzien. Nu is het evenwel iets anders. Papa is zelf van nederige betrekking opgeklommen tot hoge rang en dan moet men wel eens door zure appels bijten. Denkt u misschien dat ik lust heb om als kapiteinsweduwe te sterven? Als weduwe, weet je dan of je ooit weduwe zult worden? Menselijkerwijs gesproken, ja, ik ben van veel sterker constitutie dan Louis. Omdat je zo dik bent? Ja, maar de mageren zijn taai. Julie haalde de schouders op, die, ofschoon zij pas de luitenant Rivière een stamhouder had geschonken, rond en vol waren als immer. We moesten het er maar bij laten. Van den Broek kan ons van dienst zijn en hij zal het graag doen. Wij hebben met de moraliteit van zijn vrouw en hem niets te maken. En ik zal Louis zeggen dat hij er tegen morgenavond belet vraagt. Van den Broek wist eerst niet wat hij zag toen hij een briefje ontving van Rivière. Waarde Van den Broek, mijn vrouw en ik zouden u gaarne morgen in de vooravond een bezoek brengen. Komt het u gelegen? Na groeten, uw dierbare Louis Rivière. Nooit speelde zulk een glimlach van voldane ijdelheid hem om de mond als toen hij dit las. Daar kwamen ze nu. Hij had de onaangename standjes van mama Rivière moede reeds lang zijn bezoeken gestaakt. Hij bedankte ervoor altijd te worden afgesnauwd en begreep niet wat hij, nu Corrie dood was, eigenlijk nog met de oude vrouw te maken had. En daar kwamen ze nu. Haastig schreef hij. Beste Louis, het zal ons een waar feest zijn, u en uw vrouwtje bij ons te zien. Tot morgenavond dus, Van den Broek. Nimmer waren gasten beleefder ontvangen dan de Rivières bij de Van den Broeks. Je verlof is haast om, hè? Vroeg Kees zijn voormalige zwager. Ja, nog maar een paar dagen. We zouden heel graag hier geplaatst wezen, zei Julie. Er heerste een diepe stilte nadat deze openhartige bekentenis kalm en als was het geen verzoek, maar slechts een opmerking gedaan werd. Van den Broek dacht na. Het was een bevel dat hij daar kreeg. Tenminste, hij beschouwde het als zodanig. En hij zag aan het gezicht van Louise dat zij het voor niets minder hield. Wel, zei hij op precies dezelfde toon die indertijd de oude van Aardenburg aansloeg toen Corrie hem overplaatsing naar Batavia vroeg. Het is niet onmogelijk. Je moet er niet op rekenen, maar ik zal mijn best doen. En toen hij Julie de arm bood om haar naar het rijtuig te brengen. U kunt op mij rekenen. Dat spreekt vanzelf. Ik zal ervoor zorgen. Dat beloof ik u.
Denk erom, zei Louise, toen hij terugkwam, dat het binnen 14 dagen gedaan moet wezen. Als het kan. Alles kan. Ik heb haar gezegd dat ze op mij rekenen mag. Dat is goed. Je moet het wezenlijk doen, Van den Broek. Apropos, ik heb een anonieme brief gekregen. Zo, laat eens zien. Zij gaf hem een stuk papier van onbekend formaat en slechte kwaliteit. Kees schaterde van het lachen toen hij het gelezen had. Het is vermoedelijk een schitterende wraak van een mijner klerkjes. Ik heb er een wat extra promotie laten maken. En daar zei de andere woedend om. Is het een mooi meisje, die zuster van de benijde? Ja, dat gaat vrij wel. Gaan we morgenochtend rijden? We hebben het immers afgesproken. De volgende morgen vertrok een ganse cavalcade van het huis van den Broek. De dames in donkere of blauwe amazonen, de heren in allerlei fantasierijkostumen, meest met rijbroeken, hoge laarzen en korte buisjes. De eerste in de stoet was Louise, die een stoutmoedige rijderes was. Met haar kwam een half dozijn andere, meest jonge dames. En daar, half omheen, min of meer in de hoefijzervorm, de heren van het gezelschap. Van den Broek naast zijn vriend, de luitenant der cavalerie, wiens engagement met een jonge dame te Surabaya sedert enige dagen verbroken was. De eerzame bewoners van de brede weg waar langs het gezelschap reed, stonden in hun voorgalerijen te kijken. Er zwierven daar in die huizen allerlei uitdrukkingen rond. De een sprak van het Circus Wilson, een ander noemde het de rijschool van de vrije liefde, een derde de gloeiende manege, enzovoort. Hoofdschuddend werd de bende nagekeken, maar nagekeken werd ze, want het was wel ergerlijk, maar toch kranig. Met groot vertoon werd een paar dagen later de contravisite gebracht bij de Rivières, precies alsof ze elkaar nooit gekend hadden. De oude mevrouw was afwezig en haar kleinkind was ook niet zichtbaar. Niemand sprak van haar. Julie nam de honneurs waar. Er waren nog enkele gasten, meest officieren. Het was een aardige receptie, vooral voor Van den Broek. Wel liet hij nu en dan de ogen eens rondgaan en dacht hij terug aan de tijd toen de oude Rivière aan diezelfde marmeren tafel zijn goudse pijpen stopte. Wel beet hij zich op de lippen als hij dacht aan de omstandigheid dat daar Louis en Julie zaten als gelukkige echtgenoten. Maar toch wenste hij die tijd van een minder onrustig en meer bescheiden leven niet terug. Corrie, dat was een heilige. In Van den Broek's herinneringen stond voor haar een vlekloos altaar van verering. Maar overigens, hij overzag het gezelschap en hij voelde zich als uit een hoge sfeer neergedaald. De voornaamste gast, een kapitein, had niet half zoveel traktement in de maand als hij, Kees Van den Broek. Niet half? Nee, geen derde gedeelte zelfs. Het was om te lachen. Wat had hij thans een ruimte van blik. De oude huisjongen der Rivières, die er reeds was toen Van den Broek er als schoonzoon aan huis woonde, stoorde hem in zijn gedachtenloop. Toean, zei de man, terwijl hij met de duim naar binnen wees. Nonjo Besar Panjil. Het was een onaangename verrassing. Dadelijk stond hij op. De oude vrouw moet me even spreken. Een glimlachje zweefde over het gelaat van Julie. Op Louise's gezicht was ongerustheid zichtbaar en de fijn getekende wenkbrauwen en mond van Louise trokken een weinig samen toen de vierkante gestalte van den Broek zich langzaam en bedaard door de binnengalerij bewoog en zijn voetstappen op het marmer weerkaatsten. Inwendig was hij volstrekt niets op zijn gemak. Het liep gelukkig spoedig af. De operatie was anders pijnlijk geweest. Zij had hem nog eens goed ingescherpt, welk een verachtelijk individu hij was en hoe hij van alle menselijke gevoelens ontaard niets meer mocht heten dan een dood element dat slechts leefde voor onzedelijkheid en bezoldiging.
maar het was gauw gedaan. Hebt u nog iets? Vroeg hij schijnbaar kalm en op spottende toon, maar inwendig tot in het diep zijner ziel verbitterd. Je kan wel gaan. Zwijgend ging hij heen met een hoofdknikje, waarvan zelfs geen notie werd genomen. De luitenant Rivière stond op het punt te vertrekken, naar zijn garnizoensplaats. Julie en de kleine zouden maar te Batavia blijven. Van den Broek had in een particulier briefje geschreven dat het in orde was. En dezelfde dag moest Louis aan het departement komen, waar een afdelingschef hem zei dat hij zich moest gereed houden om spoedig naar het hoofdbureau te worden overgeplaatst. Men had bij Rivière een familiedineetje en na afloop daarvan kwam de boodschap dat er tamoe was. Eigenlijk maar half welkom, want Julie en Louis hadden gaarne vroeg gaan slapen, omdat, zeiden zij, het des anderen morgens voor vijven op moesten. Nou mensen, laat ik je niet storen onder het eten, klonk de vrolijke stem van de vreemde gast, die maar familiair weg naar de achtergalerij liep. Wel, mamaatje, hoe gaat het? Dat doet me nou plezier, je weer eens te zien. En zo gezond. Mens, je houdt je kras, hoor. Ik maak je wel mijn compliment. Dag, Rivière. Dag, mevrouw. Hoe gaat het met u? Pas een kleintje gehad, hè? Nou, dat zal men u ook niet aanzeggen. U ziet eruit als melk en bloed. Dan moet je die vrouw van mij zien, tegenwoordig. Ze had altijd nog wat te commanderen. Maar tegenwoordig groeit ze door haar kabaja's heen. Nou hoor, dat's een dingetje. Mama Rivière lachte. Haar ogen glinsterden achter de brillenglazen van pret, terwijl Julie heel effen keek en haar man zich, evenals vroeger, over de gemoedelijke woordenstroom zat te verbazen. Zo, zo, Jorg, wordt Mina zo zwaar? Ja, ze had er aanleg toe. En hoe gaat het anders met de zaken daar in je negorij? Ja, dat is juist waarvoor ik hier kom. Och, wat het geldelijke betreft, dat is in orde, zie je. Ze hebben mij niet gelijmd, hoor, met die grote voorschotten. Ik zou je danken. Natuurlijk heb ik geld opgenomen om te beginnen. En toen ik mijn eerste product leverde, dat goed uitviel, wilden ze dat ik zou uitbreiden met de winst in plaats van af te lossen. Ik zeg, ik kan jullie best niet zien. Eerst moet de boel vrij. Nou, kijk eens hier. Ik ben al jaren vrij en ik breid niet uit. Een goede koffielandje van zo'n 1500 pikkels, dat is je ware. Dat kan je overzien en daar is een mens tegen opgewassen. Grote ondernemingen, grote beren en slechte koffie. Zo'n matig dingetje, zie je, dat heb je in de hand. Al dat uitbreiden is lak. O, die geldschieters zien het graag. Maar Jorgie wil ook wel eens een centje verdienen. Hij is zo wijs als een mens. Dus kom je hier eigenlijk toch voor plezier? Waarachtig niet. Nee, het is een gek geval. Een heel lastige en onaangename zaak, Jorg. Die naast de oude mevrouw zat, had al pratende de toon waarop hij sprak laten dalen en zich naar haar toe gebogen, alsof hij een geheim te vertellen had. Mevrouw Rivière rekte haar magere hals nieuwsgierig uit en raakte met de punt van haar neus bijna zijn gezicht, dat thans zeer ernstig stond. Hij lei vertrouwelijk zijn hand op haar arm. Mijn lieve mens, het is een waterkwestie. Och wat, vroeg de oude vrouw zacht, maar met grote belangstelling. Is het dat en moet je daarvoor naar de dokter? Het gezicht van Jorg op deze vraag stom van verbazing was zo kluchtig dat Louis Rivière een lachstuip scheen te krijgen en zelfs Julie zich niet kon goed houden. Toen Jorg zelf begreep wat met die vraag bedoeld werd, lachte hij tot hem de tranen over het gezicht liepen. O, foei, is dat lachen. Nee, mamaatje, daar behoef je geen pillen voor te slikken. Het is water dat van de bergen komt en dat ik nodig heb voor de onderneming. Daarvoor maken de mensen het mij lastig. Och, je bent gek.
net als Mina zegt. De oude vrouw was er wel een beetje verlegen mee en wierp een nijdige blik op Julie, die nadat ze onder de invloed van het ogenblik even had gelachen, thans weer effener keek dan ooit. Het is maar gekheid, hoor. Nu, dan heb ik gemeend dat Van den Broek, die hier zo'n mooie positie. Wie had dat kunnen denken toen hij nog controleurtje was bij ons in de Remboe? Hij was toch zo'n hoogvlieger niet. Nu dan, juist omdat hij bij ons controleur is geweest, dacht ik dat ik bij hem moest wezen, hier op Batavia. Wel, hij zal je zeker helpen, zei Rivière, terwijl zijn moeder een beweging maakte die haar minachting voor Van den Broek moest te kennen geven. Ja, zie je, ik ben er nog zo zeker niet van. Heb je dan wat met hem gehad? Gehad en gehad is twee. Ik heb hem een beetje in zijn vaarwater gezeten. Hoezo? Mama Rivière vroeg het met belangstelling en zelfs Julie nam nu enige notitie van Jorg en keek hem nieuwsgierig aan. De koffieplanter vertelde hoe hij Van den Broek affaire had genomen toen hij hem ontmoette in het hotel. Allen hadden er genoegen in, dat kon men zien aan hun gezicht. Maar nu is het ook uit, zei Jorg verder. Ik ga hem morgen een bezoek brengen. Wat? Vroeg mama Rivière. Ga je ook al naar hem toe? Zeker. Ik heb hem nodig voor de waterkwestie, zoals ik zei. Hij moet de dokter wezen. Je valt me tegen. Hoezo? Omdat ik de lui achter de hielen loop als ik ze nodig heb? Jullie lui, je moest je schamen. Nee, mamaatje, dat heb je nou mis, hoor. Als ik een oude dame was die een paar ton bezat, zou ik er misschien ook over denken, zoals u. Maar nu heb ik water nodig, zie je. Anders kan ik niet werken. Julie vond het recht prettig dat zij steun had in haar opinie. We hebben er ook zo over gedacht. En daarom is uw man nu hier geplaatst. Wel zeker. Kees van den Broek ontving Jorg en hield hem ten eten. Tegen 8 uur kwam nog een gast die voor het diner genodigd was. Nauwelijks zag Jorg een hoge hoed uit de wagen steken, of hij riep: ik ben een boon als onder die kachelpijp van Herwijnen niet zit. Het was zo. Van Herwijnen was reeds maanden de Batavia. Hij ijverde voor de vorming van een naamloze vennootschap tot oprichting eener tabaksonderneming. En daar het juist in een tijd viel dat de theorie van de vele kleintjes maken een grote, sterk gehuldigd werd, scheen dat te zullen gelukken. Louise was allervriendelijkst en zij had ontzettend veel plezier in Jorg. Zoveel dat ze zich haast uitsluitend met hem bemoeide. Hij vond haar een mooie vrouw, maar trouw als hij was aan zijn Mina, op wier welgedane bekoorlijkheden hij erg verliefd was, dacht hij niet verder dan de enkele opmerking dat de tweede mevrouw Van den Broek er best mocht wezen. En daar hij het gedacht, zei hij het ook op zijn eigenaardige manier. Kees glimlachte even, knikte met het hoofd en fluisterde haar iets in. Daar dit volkomen strookte met haar eigen bedoelingen, deed zij het con amore. Zij kon het doen, voor Kees, nog voor Van Herwijnen, hoefde zij zich te generen. En Nanny, die een beetje sukkelde de laatste tijd, was koortsig en te bed gebleven. Het eten was lekker, de wijn krachtig, en er heerste een toon, zo gezellig, als vroeger nimmer tussen deze drie mannen. Toen het dessert was afgelopen, pakte Van den Broek met opzet Van Herwijnen in zijn zwakke zijde, door de algemene belangen ter sprake te brengen. Kom, laat ons maar vast naar voren gaan, zei Louise lachend tot Jorg. Ze beginnen zo diepzinnig te worden. Zwaar op de hand, dat is Van Herwijnen bij voorkeur. U hebt gelijk, hoor, we moesten maar eens voorkijken. Ze gingen samen in de binnengalerij, waar ze hem staande hield voor haar schilderijen en de versierselen op haar marmeren consoles. Ze stond dicht bij hem en raakte hem telkens zachtjes aan. Hij wist niet hoe het kwam, maar hij wierp een snelle blik in het rond en sloeg zijn arm om haar heen, terwijl hij erbij bloosde als een jong meisje. Het was de aanvang van zijn apprentissage
op de zijweggetjes. Hij was er zelf een beetje verschrikt van. Maar toen hij zag dat zij net deed of er niets was gebeurd, praatte hij maar. Jongens, ja, wat een mooie dingetjes. Kijk eens, daar hebben we een Venus ook. Ben je mal, zei Louise luid lachend. Dat is geen Venus. Nu, dan zo'n ander diertje. O ja, ik zie het al. Het is een diaan met haar boog. Precies. Mooi, hè? Wat zal ik u zeggen? Ik vind een beeldje wel mooi. Maar? Mag ik? Wat moet ik nu aan een beeldje vinden? Hij boog zich naar haar toe en fluisterde haar iets in dat ze ook fluisterend beantwoordde. Einde van het 16e hoofdstuk. Hoofdstuk 17. Van hoe hij raad van Indië werd. Door Paul Adriaan Daum. Deze LibriVox-opname is vrij van auteursrechten. Opname door Marcel Koenders. Hoofdstuk 17. Jorg bleef een maand langer te Batavia dan nodig was. Zeer ten nadele van het wapen der cavalerie, dat tijdelijk door de koffie werd verdrongen. En toen hij weg zou gaan, want hij moest toch eindelijk weg, was tot zijn grote geruststelling de kwestie waarom hij was gekomen opgelost. Bij het afscheid nemen dankte hij Van den Broek hartelijk voor alles wat hij van hem genoten had. En Kees, die zich dit moment voor zijn wraak had gekozen, schudde hem met warmte de hand. Jorg, zei hij, ik heb je altijd graag mogen leiden. En je weet niet hoe het me speet dat je in der tijd in het hotel zo onhebbelijk waart en me verweet dat er voor mijn tweede huwelijk was voorgevallen. Ik heb het je alleen vergeven omdat ik weet hoe een brave kerel je zelf bent en hoe jij niet in staat zou wezen om te vervallen in zwakheden waar anderen zoals ik. Och, wat, zei Jorg, zenuwachtig. Doe me nou een plezier en praat er alsjeblieft niet verder over. Ik was gek. Ik weet niet wat het was. Toe, houd er nu je mond over. Nee, zei Kees met een ernstige gemoedelijkheid, die Wijle van Aardenburg hem zou benijd hebben. Juist niet, want je had gelijk. Ik heb je woorden ter harte genomen. Als het gebeurd is, dan is het gebeurd. En dan moeten de lui niet doen alsof ze te kleinzerig zijn om erover te praten. Dat zei je letterlijk, Jorg. En dat was waar. Dat mocht jij zeggen, omdat je zo'n door en door fatsoenlijke kerel bent. En ik zou je niet zo in mijn huis. Beste man, riep Jorg, confuus, en terwijl hem het zweet op zijn voorhoofd parelde. Mijn beste man, waar praat je toch over? Laat die oude koeien in de sloot. Nee, herhaalde Kees weer. Ik wil hier onder ons hulde brengen aan je goede trouw en je wezenlijk braaf karakter. Ik wil. Wanhopend haalde Jorg zijn horloge tevoorschijn en rukte zijn hand los, terwijl hij Van den Broek voor de derde maal in de rede viel. Van den Broek, het is hoog tijd, anders haal ik het bootje niet. Nogmaals bedankt, hoor. Adieu. Vele complimenten thuis. Lachend liep Van den Broek zijn huis binnen, maar zijn vrolijkheid ging in ernst over toen hij Nanny in een gemakkelijke stoel zag zitten in de achtergalerij. Dat zij bezig was de tol te betalen aan het vuur dat aan de hemel speelt, maar bij de Europeaan heel iets anders dan een dubbele groeikracht teelt, wist hij. Zij had al een dag of 6, 7 geheel haar kamer gehouden. Hij vroeg telkens naar haar en dan luidde het nog koorts, nu weer meer, dan weer minder, maar toch geregeld beterend. Het was de eerste maal dat ze er weer uitkwam en hij schrikte toen hij haar zag. Het vermoeide gezicht van Louise scheen bloeiend van kracht en gezondheid naast de geelbleke lijdenstrekken van haar jongere zuster. Het pakte hem geweldig aan. Hij werd zelf haast even bleek en de tranen schoten hem in de ogen. Dag, Nant, zei hij op de oude goedige toon. Je hebt een heel rokje uitgetrokken. Hoe gaat het nu? Och, het is nu wat beter. Ik ben koortsvrij,
maar erg zwak. Ze behoefde het waarlijk niet te zeggen. Haar afgevallen gezichtje, haar vermagerde taille en haar zwakke, toonloze stem spraken luide genoeg. Je moet maar moed houden, hoor. Als de dokter het goed vindt, gaan we morgen naar boven. Had ik geweten, zei hij met een boze blik op Louise, dat je zo erg de koorts te pakken had, dan zou je al lang weg zijn geweest. Denk je dat ik het haar niet gevraagd heb, zei Louise vinnig. De dokter vindt het uitstekend, maar zij wil niet. En je weet, ze kan zo stijfhoofdig wezen als iets. Het was waar. Toen Nanny pas aan koortsaanvallen leed, had ze reeds haar besluit genomen. Ze wist dat het de gewoonte was van hen die in de strandplaatsen koorts kregen, genezing in de bergen te zoeken en meestal ook te vinden. Maar ze wist ook dat dit geld kostte en ze had geen geld. Menigmaal hoorde ze van ambtenaren die in de schulden geraakt waren omdat hun vrouw naar boven moest, hoe haar zwager, ondanks het groot tractement dat hij tegenwoordig genoot, dieper dan ooit gebukt ging onder huisschulden. Door de kostbare staat die hij en Louise voerden, was haar thans maar al te goed bekend. Huiselijke twisten in haar tegenwoordigheid hadden haar volkomen op de hoogte gesteld. Die schuldenlast, dat was in haar van koorts gloeiend hoofd gaan vaststaan als een rots, zou niet om harentwille vergroot worden. Ze dacht er niet meer aan, zelfs niet toen de ziekte op het ergst was en zij bij een lichaamstemperatuur van 40 graden doodziek neerlag. Louise zat slechts nu en dan bij haar. Voor ziekenoppasseres was ze zeker niet in de wieg gelegd. Nooit had ze er roeping toe gevoeld, maar na het ellendig bestaan aan boord, toen zij haar eerste man moest helpen, had zij er een afschuw van. Uren achtereen lag Nanny alleen, met doffe blik, een pijnlijk gevoel in de benen, een droge, hete huid en onlesbare dorst. In haar kamer te turen naar de zwijgende inlandse naaister, die op een mat zittend, stil en zonder gerucht, haar werk deed, of keek zij naar de wiegelende, grote palmen, pisangblaren, die ze zien kon over het chassinet voor haar venster, tot ze dromerig in een sluimering viel. En als dan de zeewind opstak in haar geopend venster, woei, en de klamboes opblies, tot ze bol stonden, gelijk de zeilen van een schip, dan droomde ze van de frisse Hollandse najaarsdag, als het zo lekker is in het bos, waar de koele luchtstroom met harsgeuren bezwangerd de gelende bladeren doet vallen, wier kleurenwisseling in het spelend zonlicht zulke wonderlijke tinten tovert. Soms werd ze dan wakker, klappertandend, van kou. De thermometer wees 90 graden Fahrenheit in de schaduw. Het was op het midden van de dag. Alles zuchtte onder de neerdrukkende invloed van de hitte. En dan dacht Nanny, bij wie de warme koorts in een koude was overgegaan, rillend onder een berg van wollen dekens, haar ijzige handen wrijvend en die op de warmste plekken stekend om er leven in te krijgen. Nu zat ze weer op, maar gelijk een schaduw van hetgeen ze was. Gekheid, zei Kees, zieken hebben geen wil. Als ze hier blijft, komt de koorts wellicht terug. Boven is ze binnen 8 dagen hersteld. Je hoeft er niet over te spreken. Ik doe het niet. Waarom niet? Och, vraag er maar niet naar, kwam Louise tussen beiden. Het is het oude lied. Ze willen ons niet op onkosten jagen. Hij fronste de wenkbrauwen. Dat was nu toch wat al te erg. En hij wist wel dat hij nu niet meer kon zeggen dat het maar gekheid was en ze best toekwamen. Onkosten, zei hij, verbazing veinzend. Het behoeft ons niets te kosten dan het luttele bedrag van de reis. We hebben zoveel vrienden en kennissen die hier wel 100 maal gelogeerd hebben. Laat dat maar aan mij over. Hij wilde geen tegenwerpingen horen en ging heen. 2 dagen later kwam er een spoedbrief van een ondernemer die nogal eens iets te vragen had aan de hogere Batavische ambtenaarswereld. Wat werd Nanny, schoon onbekend, vriendelijk uitgenodigd. Het was of men de mensen
een dienst ermee deed. Het kon niet geweigerd worden, zonder grote onbeleefdheid. Zij ging erheen en vond niet alleen een gul en rijk onthaal, maar wat meer waard was, binnen enkele weken zag zij er frisser en gezonder uit dan ze zelfs de Batavia deed toen ze wel was. Meestal deed ze toertjes in de omtrek, maar alleen. De ondernemer was in het drukst van zijn bezigheden en zijn vrouw ging nooit uit. Er was een goed rijpaard voor haar beschikbaar en daar maakte ze gaarne gebruik van. Ze reed dan over heuvelen en door de bossen en keerde tegen dat het warm werd langs de grote weg terug. Daar zag ze mensen en gezellig van aard als ze was, hield ze daarvan ook wel. Daar zag ze de inlandse bevolking passerwaarts gaan, de reiswagens met inspecterende en andere ambtenaren en de Europeanen van naburige ondernemingen te paard. Meer ook niet. Daarom keek ze verwonderd toen ze, stapvoets voortrijdend, een gewoon open rijtuig zag aankomen, waarin een dame alleen zat. Aan je kleding men uit de verte wel zien kon dat het een Batavische was. En nog meer verbaasde het haar toen ze passerende zag dat het mevrouw van Olm was. Het was Nanny, of haar een koud waterstraal langs de rug ging. Een gevoel van vrees beving het meisje, dat anders moedig was tot overmoed. Zij was niet bijgeloviger dan enig jong mens van haar leeftijd, maar het scheen haar toe dat die ontmoeting een slecht voorteken was. Liet men die krankzinnige vrouw zomaar alleen? En hoe kwam ze hier in het binnenland? In gedachten verzonken reed ze stapvoets voort, terwijl het rijtuig van mevrouw van Olm vlug doorging. Een heel eind verder sloeg het een zijpad in en hield stil voor een net houten huis dat er goed gemeubeld uitzag, maar erg geïsoleerd lag. Het was van Herwijnen's nieuwe woning, die thans met diepe minachting neerzag op alle Indische cultures, met uitzondering van de China. Daarvoor had hij ondanks zijn vele mislukkingen, dankzij zijn praatjes, wederom geldschieters gevonden. Daarin, in de koortswerende boomschors, lag zijn groot fortuin der toekomst. Wel zeiden sommige eigenwijze lieden dat hij zijn aanplant deed op veel te steile hellingen en maakten ze meer zulke kinderachtige aanmerkingen. Maar de wetenschappelijke landbouwer, die de grote, algemene belangen, de maatschappij, niet uit het oog verloor, stoorde zich niet aan zulke kleinigheden. Mevrouw van Herwijnen was uitgekomen. De oudste kinderen waren bij de familie gebleven en de jongsten bracht ze weer mee terug. Van Herwijnen huilde toen hij de kleine zag en drukte het ongelukkige jongste resultaat van zijn huwelijksleven in de armen, wat niet belette dat hij een paar minuten later reeds meer oog had voor de charmes van de baboe dan voor zijn vrouw. Het was niet meer rijkdom nu. Dan zou hij Marie wel in Holland hebben gelaten en zelf zijn luxueus leven hebben voortgezet. Nu er in het binnenland geleefd en bezuinigd moest worden, had hij de grote kinderen op de hals zijner familie geschoven en zijn vrouw laten terugkomen per zeilschip. Zij had nog wat meegebracht dat ze bespaard had en gedeeltelijk van haar familie gekregen. Toen zij met dat geld, waarop hij enigszins had gerekend, voor de dag kwam, fonkelden zijn ogen. Hoeveel is het, lieve? Ik geloof een 4000 gulden. Zijn gelaat betrok. Is het niet meer? Ze hebben ons menig genoegen ontzegd om het op die som te krijgen. O nee, ik zeg niet, zeker niet. Ik ben er recht mee in mijn schik. Hij nam al sprekende de biljetten en bergde ze in zijn kas, terwijl zij hem zwijgend zag handelen. Een zucht ontsnapte haar. Wat was er al veel geld gegaan uit haar handen naar het Danaïdenvat, zijn kas. Enfin, ze schikte zich in het lot, zoals ze dat altijd gedaan had. Wel was haar vertrouwen in haar man zeer geschokt, maar niet haar besef dat het een onafwijsbare plicht was. Ook het leed met hem te delen, het leed vooral.
Hij sprak over de China van de ochtend vroeg tot 's avonds laat. En welk een veld van consumptie. Zijn vrouw moest de tabellen inzien van het officiële blad, waarin de ziektegevallen onder de bevolking werden opgegeven. En hij wees triomfantelijk op de rubriek aantal koortslijders. Je zult zien, zei hij met een ernstig welbehagen, dat het er niet beter op wordt en dat het moerassige der kustlanden zich op den duur erger en erger zal doen gevoelen. Daarbij de zucht om kanalen te graven en andere irrigatiewerken en het bouwen dat steeds toeneemt. Dat alles zal door het veelvuldig wroeten in de grond de koortsgevallen zeer doen toenemen. Het is niet te hopen, meende Marie. Nee, dat is waar. Ik wil alleen maar aantonen dat de China hier een prachtige toekomst, de toekomst, heeft. Ik meende dat er ook werd uitgevoerd. Zeker, natuurlijk, de Europese markt. In alle veenstreken is het aantal koortslijders legio. Gelukkig maakte de onverwachte komst van mevrouw van Olm aan de eentonige koorts- en China-beschouwingen van Herwijnen een eind. Zij was een vriendin van Marie geweest, toen ze nog kinderen waren. Later hadden ze elkaar wel eens ontmoet, maar eigenlijk de oude vriendschap niet hernieuwd. Van Olm mocht mevrouw van Herwijnen niet en van Herwijnen was bang voor mevrouw van Olm. Daardoor hadden ze elkaar slechts hoogst zelden geschreven of bezocht. Nu stond daar plotseling de oude vriendin voor de deur en Marie heette haar van harte welkom. De nieuwe kinaplanter kreeg het druk en was bijna de gehele dag onzichtbaar. Voor beide vrouwen was dit samenzijn een weldaad. Marie, die nooit klaagde over haar man, beschuldigde de omstandigheden van al haar teleurstellingen in het leven. Haar vriendin had maar één schuldige aan te klagen, van Olm. Ze dacht dat ze gelijk zou krijgen en beklaagd zou worden, maar dat ging zo dadelijk niet. Eerst toen ze kwam aan de feitelijke mishandeling waaraan ze had blootgestaan, naar de briefhistorie, werd de goede Marie van Herwijnen ernstig boos. Gebrek aan trouw, nu ja, daarvan wist ze boekdelen vol. Mishandeling echter in de ruwe, handtastelijke zin had ze nooit ondervonden. Ik ben hier gekomen met een doel. In verband met die nare historie. Ja, dat, ja, hoe zal ik haar noemen? Laat ik maar zeggen, die persoon dan heeft, zoals je weet, een jongere zuster die bij haar aan huis woont. Ja, dat heb je gezegd, Kassian. Wel zeker, want dat is een door en door fatsoenlijk meisje. Ze is nu voor herstel van gezondheid hier in de buurt gelogeerd. Ik wil en zal haar spreken. Ze moet alles weten. En ben je daarvoor gekomen? Wat zal het baten of je dat meisje bedroeft door haar zulke slechte dingen te vertellen van haar familie? Ze zal er niet terug willen gaan. Dat is voor die lieden een dodelijke slag. Ze houden beiden van het meisje alsof het hun dochter was. En nu wou je op die manier wraak nemen. Wanhopig liet mevrouw van Olm beide handen in de schoot zakken. Het is de enige weg die me overblijft, Marie. Ik kan niets anders doen. O, als ik eens niets had te ontzien, ik zou hen kunnen vermoorden. Het gelukte aan mevrouw van Olm niet haar vriendin te overtuigen. In plaats van mee te gaan met de gedachtenloop der vrouw die iets wilde doen om zich te wreken, verplaatste zij zich in de toestand van Nanny, het arme onschuldige meisje dat zich wederom zou horen schandvlekken in haar enigste bloedverwanten. Zij bestreed het plan, maar vruchteloos. En met een beklemd gemoed zag zij enige dagen later mevrouw van Olm op weg gaan naar de onderneming waar Nanny logeerde. Het uur was met voordacht en goed gekozen. Nanny kwam juist terug van haar gewone rijtoertje en ontdeed zich in haar kamer van het rijtoilet. Toen een bediende kwam vertellen dat er
tamoe voor haar was. Voor mijzelf? Vroeg ze verbaasd. Ja, voor de nonna zelf. Een ogenblik dacht ze na en plotseling kwam haar de figuur van mevrouw van Olm voor de geest. Toen ze naar de voorgalerij ging, wist ze wie haar daar wachtte. Ik wenste u even alleen te spreken. Mag ik u dan maar voorgaan naar mijn kamer? Beiden zagen bleek en waren zenuwachtig, maar men kon het haar tegelijk aanzien dat zij besloten hadden zich goed te houden tot elke prijs. Hebt u de tweede brief die ik u zond ook niet ontvangen? Vroeg mevrouw van Olm dadelijk toen ze op de haar aangeboden stoel was gaan zitten. Nanny was blijde dat er zo met de deur in huis werd gevallen. Een voorafgaand gesprek over koetjes en kalfjes zou haar zeer onaangenaam zijn geweest. Plotseling bekroop haar een gevoel van vrees. Wie weet wat de krankzinnige doen zou. Misschien liep haar persoonlijke vrijheid gevaar. Onwillekeurig keek ze naar haar karwatje dat op de tafel lag. Het zou toch iets zijn om er zich desnoods tegen die waanzinnige vrouw mede te verdedigen. Ja, ik heb uw brief ontvangen. En gelezen? Nanny knikte. En? Weet u nog wel goed, vroeg Nanny op zachte, halve mannende toon, wat u in die brief hebt geschreven. De ogen van mevrouw van Olm glinsterden en haar geheel gelaat trok samen van toorn en haat. Of ik het weet, barstte ze los, regel voor regel, letter voor letter. U kunt mij vragen of ik weet wat ik geschreven heb. Dat moet ik immers wel, ging Nanny voort. Hoe is het mogelijk, mevrouw, dat u mijn arme zuster en uw eigen man zo gruwelijk hebt belasterd? Kom, het was een ogenblik van verwarring, van... Krankzinnigheid, riep mevrouw van Olm, die met klimmende verbazing had zitten luisteren en thans vol hevige verontwaardiging de handen ineensloeg. Mijn God, het laaghartige volk heeft haar wijsgemaakt dat ik gek was. Door die uitval geheel omvergeworpen, zat Nanny verstomd. Er lag zoveel waarheid en zo weinig waanzin in de woorden en de toon van haar bezoekster, dat twijfel haast onmogelijk was. Ze hebben haar wijsgemaakt dat ik gek ben, herhaalde mevrouw van Olm voor zichzelf. Nee, kind, ik ben goed bij mijn verstand, somtijds, helaas, te goed. Ik heb mijn vijf zinnen zo terdege bijeen, dat ik de uitgestrektheid van mijn ellendig leven niet alleen gevoel, maar ook volkomen begrijp. Hadden ze je dat doen geloven? Nog steeds bleef Nanny het antwoord schuldig. Haar ogen blikten doelloos door het venster in de groene hof en dezelfde gevoel kwam over haar dat ze had in het rijtuig van Kees toen ze de brief las. Zij twijfelde thans niet meer. Ze wist wat de waarheid was en ook dat die benauwend en onheilspellend klonk. Als in een droom hoorde zij het verhaal dat mevrouw van Olm deed en waaraan niets ontbrak. Onder die realistische schildering, waarbij de voortorende vrouw geen enkel haar bekend detail oversloeg, scheen het Nanny toe dat haar eigen kort, maar rein verleden afbrokkelde en ineenstortte tot een puinhoop. Ik wil niet beter schijnen dan ik ben, eindigde mevrouw van Olm. Met opzet ben ik hier gekomen om u alles te vertellen. Ik weet dat je met hen nooit weer in aanraking zult willen komen. En dat is mijn wraak, want daar zullen ze onder lijden. Ja, dat zullen ze, zuchtte Nanny. En zo droevig klonk het, dat mevrouw van Olm, hoezeer na het oprijten der oude wond, geheel bezig met haar eigen smart, medelijden gevoelde. Ik heb u niets meer te zeggen, zei ze haastig. Als ik u met iets van dienst kan zijn, gaarne. Adieu. Einde van het 17e hoofdstuk. Hoofdstuk 18. Van hoe hij raad van Indië werd.
door Paul Adriaan Daum. Deze LibriVox-opname is vrij van auteursrechten. Opname door Marcel Koenders. Hoofdstuk 18. Te Batavia was er een toneelvertoning door dilettanten. Het gezelschap bestond uit jonge lieden die volgens de strenge eisen van de dienst reeds jaren in het binnenland hadden geplaatst moeten zijn. Maar de gouverneur was zulk een liefhebber van de kunst dat in dit geval de roeping het won op het beroep. Zij bleven geplaatst aan de bureaus te Batavia en volgden niet hun ware ambtelijke bestemming. Wanneer Louise, die zo goed kon toneelspelen, in het dagelijks leven ook maar een greintje talent had bezeten om te acteren op de planken, zij zou zich zonder enige twijfel hebben opgeworpen als prima donna in dit gezelschap, waar men haar door de positie van den Broek moeilijk had kunnen weren. Doch zij wist hoe volkomen ongeschikt zij was in dat opzicht. En nu ze niets kon zijn op het toneel, trachtte ze althans iets te wezen in de zaal. Zij zaten in een der voorste loges, de cavalerist achter haar en naast en om haar heen oude en jonge aanbidders van de mooie, coquette, toeschietelijke vrouw. Men vermaakte zich uitstekend. De aardige blijspelen werden zeer goed opgevoerd. In de pauzen waren de gesprekken vrolijk en levendig. De gouverneur groette Louise zeer vriendelijk en wel 10 malen onder de voorstelling sloeg hij haar met bijzondere en niet onopgemerkte belangstelling gade. Het werd gefluisterd in de zaal en men zag getrouwde dames het hoofd met verontwaardiging oprichten en met een strakke blik vol ernst en afkeuring voor zich kijken. Toch werd er niet veel en niet luid gesproken. Men wist dat de arm van den Broek reeds ver reikte en slechts de dames der kooplieden, die minder te vrezen hadden, uitten haar mening tamelijk vrij. Het woord schandaal, door een harer op vrij luide toon gezegd, deed alle hoofden in de buurt verschrikt omzien, zodat haar, die het gezegd had, het bloed naar het gelaat steeg. Louise had het niet gehoord en zij zou er zich ook niets van hebben aangetrokken, al had ze het gehoord. In de aangenaamste stemming verlieten zij de schouwburg. De luitenant der cavalerie begeleidde Louise naar het wachtend rijtuig met de Sydneyers, waarop 10 gulden was afbetaald aan de leverancier. Rijd nog even mee naar huis, zei Kees van den Broek luid tot de luitenant, toen deze deed als wilde hij afscheid nemen. Iedereen kon het horen in de vestibule. Het jonge mens stapte dadelijk in en ratelend rolde het voertuig weg, tot Kees omstreeks halfweg vroeg of de luitenant zo goed wilde zijn zijn vrouw te convoyeren. Hij herinnerde zich plotseling dat hij noodzakelijk in zijn ambtenaren moest spreken over een de volgende ochtend vroeg te verzenden diensttelegram. Ook in dit vriendelijk verzoek werd toegestemd. Het rijtuig hield stil voor een gang en met een spottende glimlach om de lippen zagen de 2 verder rijdenden de vierkante gestalte van Van den Broek in de duisternis verdwijnen. Vrolijk stapten zij uit en gingen het huis binnen. Hij volgde haar, wat vanzelf sprak, en maître de la maison. Vlug liep Louise naar haar kamer, die hij ook op de meest gewone manier binnentrad. Ze lachten om het curieus verdwijnen van den Broek en vooral om diens ambtenaar, toen Louise aandacht werd getrokken door een brief op haar cassette. Hé, zei ze verwonderd, een brief en daarna bezorgd. Zou haar iets overkomen zijn? Ik heb gisteren pas bericht van haar gehad. Driftig scheurde ze het couvert open, terwijl de luitenant, die weinig belang stelde in de inhoud van de brief, een deuntje floot en zijn sabel losschepte. Louise, schreef Nanny, het was niet waar dat mevrouw van Olm krankzinnig is. En wat in haar brief stond over u en van den Broek was wel waar. Ik weet thans alles en ik keer nooit, nooit weer naar u terug. Voor de genoten gastvrijheid zeg ik u en van den Broek dank. Verwijten wil ik u niets. Gij zult het uzelf nu of later zeker genoeg te doen hebben. 1 ding hoop ik vurig. Het is zulke laaghartige,
onzedelijke menschen als gij zijt nimmer terug te zien. Nanny. De brief beefde in haar handen. Haar gezicht was vuurrood. Haar ogen fonkelden. Zo'n ondankbaar, brutaal nest, riep ze het papier woedend ineenfrommelend. Zo'n onbeschoft schepsel. Ik zal haar. De Toean Kejil, gelijk hem de bedienden noemden, stonden haar verbaasd aan te kijken. Och, zei ze tot hem, het spijt me, maar ik kan je gezelschap vanavond niet hebben. Waarom niet? Vroeg hij teleurgesteld en ontevreden. Het doet er niet toe. Ik heb me boos gemaakt over een kwestie met mijn zuster. Ik ben er zenuwachtig van. Ga nu. Laat ik je tot bedaren brengen. Nee, ga nu, alsjeblieft. Irriteer me niet. Ga maar heen. Voor de spiegel rukte zij de donkerrode bloemen uit haar zwarte haarmassa en wierp ze van zich. Hij had een glas water geschonken en bood het haar aan, maar zij stootte zijn arm terug, zodat hij de halve inhoud over zijn uniform kreeg. Als een furie liep ze door het vertrek, de kanten sleep van haar fraai kleed scheurend aan de uitstekende poten der wipstoelen. Ga toch in godsnaam heen, kreet ze tegen de luitenant, die haar met bezorgdheid gadesloeg. Hij ging en ze reikte hem de hand met een gebaar dat duidelijk te kennen gaf hoe zijn aanwezigheid haar hinderde. Toen hij weg was, kwam ze langzamerhand een weinig tot bedaren. Onbewegelijk zat ze strak voor zich uit te staren. Ze hoorde een zware tred die langzaam de galerij doorkwam. Het was Van den Broek, die zijn telegram had opgemaakt. Wat is er te doen? Vroeg hij toen zij hem riep. Zoiets was hij niet gewoon en verwonderd keek hij het vertrek in het rond, alsof hij er iets bijzonders zocht. Ben je nog niet gekleed? Zonder iets te zeggen haalde zij de ineengefrommelde brief tevoorschijn en reikte hem die over. Hij fronste de wenkbrauwen en een pijnlijke trek was om zijn mond zichtbaar. Onwillekeurig keek zij hem aan en het trof haar dat zijn trekken zo verouderd waren. Met een diepe zucht gaf hij de brief terug en ging zitten. Zo bleven zij zonder te spreken, minuten achtereen. Kees van den Broek had een zeer reëel verdriet. De soort van vaderlijke liefde die hij steeds voor Nanny had gevoeld, was naast de herinnering aan zijn eerste vrouw de enige reine genegenheid die hij ooit had gekoesterd voor zijn zoontje, dat door mama Rivière werd opgevoed en vertroeteld, had hij zonderling genoeg nooit iets gevoeld en de enkele malen dat hij getracht had, meer als plicht dan uit genegenheid het kind te naderen, had het zich krijtend van hem afgewend met zulk een sterk sprekende antipathie dat hij er boos om was. Van Nanny hield hij erg veel en hij had die genegenheid aangekweekt omdat hij haar tot de deugden rekende en die bezat hij niet overvloedig genoeg om ze te verwaarlozen. Hij was erdoor geschokt en toen hij eerst dacht aan het vrolijk, onschuldig meisje, wier heldere lach nog haast kinderlijk door zijn huis klonk en dan weer aan de uitdrukkingen die zij daar over hem had gebezigd, werd zijn koud, cynisch gemoed onaangenaam bewogen en schoten de tranen hem in de ogen. Het was of Louise besloten had daarop te wachten als op een sein, want ze barstte los in luid geween. Een zonderlinge gedachte schoot hem door het hoofd toen hij haar met een paar gemoedelijke woorden troostte. Als hij haar eens in de armen nam en dan, hij dacht erover na, maar die gedachten wekten niet de minste passie bij hem op. Het tegendeel was waar. Er zou dus niets te winnen zijn. Nu bonsoir, je moet het je zo niet aantrekken. Het scheen dat haar gedachtenloop dezelfde richting had genomen als de zijne. In het bonsoir dat ze hem teruggaf, lag iets van teleurstelling. De volgende morgen zocht ze hem in zijn kamer op. Ze was bleek en had te oordelen naar haar vermoeid gezicht weinig geslapen. Wat is er nu weer? Vroeg hij minder met het bezoek ingenomen. We moeten een andere leefwijze volgen, zei ze beslist. Hij haalde de schouders op. Ga je gang.
Mijn gang alleen is niet voldoende. Zoo, nu, ik ben niet van plan uit mijn gewoonten te gaan. Ik heb nog eens nagedacht over die brief van Nanny. Die moet maar onbeantwoord blijven, dunkt me. Goed, maar we moeten een andere leefwijze volgen in het openbaar. Ik heb een plan de campagne opgemaakt waarover ik je wilde spreken. Van den Broek lachte haar uit, maar zij nam er geen notie van en ging zitten. Welk voorbeeld hij, toch geïntrigeerd, volgde. Zij zette het plan uiteen dat ze gevormd had, die nacht. Aan alle dingen moest toch een einde komen. En eindelijk was ze vrijwel geblaseerd. Wat haar de breuk met Nanny kostte, kon niemand begrijpen. Voor een vriendelijk gezicht, voor een hartelijk woord van het meisje, gaf ze al haar aanbidders, bevoorrechte en niet bevoorrechte, cadeau. Ze kreeg behoefte aan iets wat ze niet goed kon uitdrukken in woorden, maar waarover zij zich eigenlijk schaamde. Daarom had ze een reden gezocht en gevonden. Daarom was ze gekomen tot de andere leefwijze die ze voorstelde aan Van den Broek. Partijtjes en zulke aardigheden moesten worden afgeschaft. Niet ineens, dat zou in het oog lopen, maar zachtjes aan. Zij moesten meer de ingetogen deftigheid gaan betrachten. Het scheen haar toe dat nu Van den Broek eenmaal zo ver was, haar hulp overbodig werd. Hij zou integendeel verder komen door grote ernst en door meer het gezelschap te zoeken van bejaarde heren. Ik dacht niet, zei Kees, die haar had laten uitpraten, dat je op bejaarde heren gesteld waart. Is er een caprice? Het is ernst en als zodanig moet je het opvatten. Dus je wilt onder de preekstoel gaan zitten. Zij beet zich op de lippen van ergernis en had grote lust hem even scherp te antwoorden. Maar ze hield zich goed en zei eenvoudig ja. Ga gerust je gang hoor, maar één ding moet ik je zeggen. Reken nooit op mij. Zij lachte luid en honend. Op jou? Wat ben je toch dom? Hoe kan je nu veronderstellen dat ik op jou zou? Och, maar het is immers al te gek. Nu ja, je hebt thans goed praten. Maar als de nieuwe methode eens een maand of wat in toepassing is. Zij haalde met een gezicht vol minachting de schouders op. Ik vraag alleen of je het met me eens bent en of je het ook niet beter vindt te doen zoals ik bedacht heb. Dank je feestelijk. Ga jij je gang maar. Ik heb nog geen lust om een kluizenaar te worden. Doe dan althans één ding. Wees zorgvuldiger en discreter. Met een spottend lachje beloofde hij het. Nooit zou zijn rijtuig meer wachten voor de verdachte deuren. Men zou hem niet meer in nacht en ontijden op zijweggetjes zien. Hij zou niet weer zoek raken in de allang allang enzovoorts. Einde van het 18e hoofdstuk.